Nou, dan even wachten op de maan, hè? We moeten nog even wachten tot we goed zijn gedraaid en de maan opkomt. 26 december is het volle maan. Daarom maken we met Vroege Vogels een volle maan special. Ik sta bij de Sterrenwacht van de Universiteit van Amsterdam. Het is koud, het is helder, dus er is een grote kans dat we hem gaan zien vanavond. Ja, we staan bij een enorme telescoop. Je hebt een soort bedieningspaneel waarmee je met je handschoenen dus een beetje professorisch kan zoeken waar die is. Ja, dus in eerste instantie gaan we even proberen om met het oog een beetje te richten überhaupt. Dat we weten dat we in een goede hoek zitten. En dan de details moeten we echt vanuit het oculair doen. Waar we met ons oog dus doorheen kijken en dan zo meteen een mooie plaatje van de planeet kunnen zien. Kan je ook met de verrekijker al een stuk verder komen? Ja, zeker. Ik bedoel, met het oog kan je soms al echt wel wat vlekken herkennen op het maanoppervlak. Maar zeker met verrekijker wordt het echt nog beter. Dus je ziet wat donkere stukken en wat lichte stukken. En dat zijn eigenlijk van de geschiedenis van de maan wanneer er vulkanische activiteit was. En dat heeft die donkere vlekken veroorzaakt. We lopen nog even naar boven. Dus we gaan even kijken of we daar misschien de maan kunnen zien. Oh, dan komt hij toch een beetje achter de wolk vandaan. Ik las ergens dat je dus op de maan ook een Noordpool en een Zuidpool hebt. Heb je dan ook een evenaar en is het daar dan ook warmer? Nou, dat werkt een klein beetje anders op de maan dan dat het op de aarde werkt. En één heel groot verschil tussen de aarde en de maan is dat de maan geen atmosfeer heeft. Dus waar wij zo'n dunne warme deken hebben die ervoor zorgt dat het eigenlijk best wel een gelijke temperatuur overal is. Dat is niet per se zo op de maan. Stel je staat in de zonkant van de maan, dan is het juist echt super warm. Dan kan het wel 120 graden worden. En ja, aan de koukant kan het dus ook een heel stuk kouder worden dan hier op aarde. Toch ineens heel blij dat ik op aarde leef. Toch wel, hè?